Op een keerpunt door het beleid van de huidige overheid dat men het categoraal beleid voor de doelgroepen in Nederland aan het afbouwen is. Nou, wij zijn er zeer bezorgd over. We zijn het niet mee eens met het beleid. Ik moet er wel bij zeggen dat onze organisatie altijd voor het generieke beleid is. Dat betekent de instellingen, de reguliere instellingen moeten zijn er voor alle burgers in het land. Maar met dien verstande dat de generieke instellingen, dus de normale instellingen van een gemeente wel moeten functioneren voor alle burgers in Nederland. En dat is het jammer genoeg niet. En daar maken wij ons zorgen over. Wij zijn ook tegen categoraal beleid. Wij zijn voor het generieke beleid. Maar dan moet daar waar het categoraal geïndiceerd is, wel maatwerk geleverd worden. En daar faalt het in Nederland nog wel eens aan. Dit weekend waren we nog meer belangrijk. U heeft het gezien, de motivatie van onze gemeenschap. Een hele hoge opkomst. We hebben een opkomst van 84% van alle beraden uit Nederland. Van het hoge noorden tot het zuiden, van het oosten tot het westen. Dat maakt mij ontzettend blij als voorzitter van de MAAP. Het zijn allemaal vrijwilligers die hun weekend opofferen om te komen kijken hoe het beleid voor de komende jaren eruit zal zien. Onze organisatie bestaat al 20 jaar. Dat de overheid gaat inkorten op de subsidies, baart ons zorgen, maar wij gaan door. Want we hebben het 19 jaar gedaan zonder subsidie van de Nederlandse overheid. Dat neemt weg dat als we nog 20 jaar verder moeten gaan zonder subsidie van de overheid, dan doen wij dat. Want wij werken in het belang van onze gemeenschap in Nederland. Wat is de feedback dat je van de beraden gedurende deze 2 dagen hebt gehad? En wat denk je dat de eindconclusies zullen zijn? Ik kan er maar 1 woord op antwoorden. Goed. De reactie, als ik luister naar de beraden in de verschillende networking sessions, het socializen met elkaar, men is ontzettend tevreden. Men heeft hier behoefte aan. Het woord in het papiamento wat ik altijd gebruik, nang tahambra. Typo die motiveren, die mental maniera. Dus ze zijn echt hongerig
op dit soort bijeenkomsten om zich te kunnen motiveren. Het is voor hun ook belangrijk. Ze moeten ook die extra power iedere keer krijgen. Ze moeten echt die duw iedere keer krijgen om door te gaan. Het zijn vrijwilligers. Ik blijf het herhalen. Vrijwilligers en onze activiteiten, we zeggen het zijn activiteiten voor vrijwilligers. Maar niet vrijblijvend. Je kan vrijwilliger zijn, maar je moet je wel geven. En het mag absoluut niet vrijblijvend zijn. Mensen, ik zal me concentreren op het belangrijke punt dat we het aangehaald. Het gaat uiteindelijk over beïnvloeding van beleid. Hoe wij ons rationeel organiseren, dat verhaal is heel goed en fantastisch in elkaar gedraaid. Maar wie zijn de hoofdfiguren die naar de media toe onze informatie te kennen geeft? En daar is onze grootste zwaktepunt. Het is niet de ratio van hoe goed wij het gaan doen, hoe methodisch wij het hebben opgebouwd, want uiteindelijk zal het resultaat van dit beleid zijn dat als dit wordt uitgeschakeld, Maslow komt dan in aanmerking en de mens zal dan alles doen om aan zijn basisbehoefte te komen. En die groep die geen contact heeft met zeker de Nederlandse hulpverlening, zal zeker verdwalen, maar wel hun uiteindelijke resultaat bereiken. Dat is survival. We hebben over schuldproblematiek. Daar hebben we genoeg ruimte om te zeggen, het is geen Antilliaans probleem. Mensen, middenklasse, 2 winners, die hebben hetzelfde probleem. Wij moeten van wat wij gezien hebben vandaag, er is genoeg materiaal, om aan deze tegeneffensief te gaan. Hier moeten we pakken. Keep it simple. Wilders gebruikt geen ratio, gebruikt emotie. Hij gaat naar simpele uitlatingen die zeggen van weg met de Antilliaan, weg met de allochtoon. Hoe gaan wij dit terugpakken? We kunnen 2 dingen doen. Ten eerste wil ik jullie allemaal feliciteren, want jullie zijn vrijwilligers die door niemand betaald worden. Dat betekent, de facto gaat er niks veranderen voor de MAP. Degenen die subsidies krijgen, die hebben problemen. De MAP zal zijn werk kunnen doen. Maar hoe gaan wij de krachten bundelen van de verhalen die wij kennen? En jammer genoeg zijn er in Nederland slechts enkele mensen die dit doen. Dan zeggen ze dan, ja, maar Tico is een vriend van Raymond, daarom treedt Raymond naar voren. Nee, Raymond heeft de gelegenheid die wij als NOS TV hebben aangeboden, gegrepen, om zijn verhaal in het Nederlands en in het papiaments te doen. Oké? Ik zal jullie dadelijk ook laten zien hoe wij met emoties, want ik heb in Parijs geschiedenis vastgelegd en naar de emotie gewerkt. En op die manier zullen wij ook het werk dat jullie doen met emoties moeten bekrachtigen, opdat men weet, de beleidswerkers hier weten wat er gedaan wordt. En we gaan het moeilijker voor hen maken. Als wij weten dat hun verantwoordelijk zijn voor het beleid, dan moeten wij dat niet van hen overnemen. Maar hun dan 100% dicteren hoe wij willen dat het ingevuld wordt. En telkens, als ze dat niet bereiken, dat in de publiciteit brengen. Want uiteindelijk zal het resultaat, en ik zal het heel duidelijk zijn, ik ben of voor de regering of tegen de regering. Ik ben voor geen enkele regering. Ik ben Jehovah's getuige. Ik heb nooit gestemd. Ik zal nooit stemmen, want ik geloof niet in een mechanisme dat mensen zich hebben aangepraat dat zij kunnen beslissen over de toekomst van anderen. Daarom zijn er zoveel fouten. Dat betekent niet dat wij geen bijdrage kunnen leveren. Wij kunnen een bijdrage leveren. Maar dan moeten we het spel wel slim spelen. Het is een communicatiespel. Het is een machtsspel. Het is een mediaspel. In die mediaterrein moeten we gaan zitten. Daar is NOS TV gaan zitten. En NOS TV neemt geen afscheid van jullie. Tico Vos neemt afscheid van jullie. Ik ga terug naar Curaçao. Maar wij zijn en blijven, niet alleen maar in Nederland. We zijn nu ook op Bonaire. We gaan naar Sint Maarten. Weet je wat de kracht van ons is? Niemand betaalt ons. Het is mijn eigen geld. Ik gebruik het om de Judy Curaçao en de Judy Terra de kracht en de stem te geven die we nodig hebben. En wij zouden dat moeten doen. Kijk, ik zal jullie nu laten zien hoe wij onze stem verheffen. Want we zijn ook lid van de UNESCO geworden. Als wij dat kunnen zien, dan zullen jullie zien hoe wij bewerkstelligen met materiaal dat historisch gebeurt. Niet gefabriceerd, historisch gebeurt, maar hoe wij naar de emoties gaan. We moeten naar de emoties van onze mensen gaan
Want wij moeten in contact met die mensen blijven, want uiteindelijk zetten we de druk op de regering. Zullen ze onze mensen dan als experts kunnen want we hebben vrienden ook in de regering op gemeenteniveau. En omdat ze het werk niet kunnen doen, zullen onze mensen gaan aantrekken om het werk te doen. Dat is mijn afscheid, deze film. Now I have the great pleasure to call His Excellency Mr. Lionel Jensen, Minister of Education, Science and Culture and Export of Curaçao. It's for us a really pleasure to admit for the first time in this room the Minister. Welcome, Minister. Of the General Conference, chairpersons of the Executive Board, Directors General, distinguished delegates, ladies and gentlemen. The government of Curaçao congratulates you, Madam President, on being elected to preside over the 36th General Conference of UNESCO, and I wish you sustained success in the following proceedings. This UNESCO conference is of historical value to our country. It is a great achievement and honor to become an associate member during this conference. In the near future, we stand here as a full-fledged member. One day, our nation will choose to be independent. But now, we are very glad with this acknowledgement as an associate member. Every country deserves to be represented at the highest level, thereby actively contributing to global peace, as UNESCO stands for peace and righteousness. Madam President, money, power, or historical scale should never ever hinder or stand in the way of global peace. With great pride, we will contribute to prosperity. We are a small island, but we have achieved, and we will continue to achieve great things globally. Please witness our history. Our country is a melting pot consisting of people who take pride in their cultural background and beliefs. One of the main tools to achieve peace and combat division is training people in their own country or region as much as possible. By doing this, we can contribute to the completion and the further advancement of our country and others. Here, all countries need to stand together. Madam President, we regret the fact that some countries will reduce or stop their contribution to the Education for All programs. Their support for training, education, and economic development in developing countries is very important. We reluctantly see the immigration of youngsters to other countries in these societies. At a global level, we are witnessing another phenomenon which has unprecedented consequences, which is the digital divide. We urge UNESCO to pay attention to this emerging trend. Because of poor development opportunities, countries on the rise also experience the negative consequences of brain drain. With this in mind, we call upon you to reconsider your decisions to stop or reduce your support. Madam President, we are grateful for the assistance and support offered by UNESCO through training, courses, information exchange, and networking. Through dedication, perseverance, and commitment, we will continue to develop.
free our people and increase our feelings of self-worth and pride. Madam President, nós estamos orgulhosos de formar parte da grande família de UNESCO e por solo fazer bom uso da oportunidade que a UNESCO está oferecendo. We will succeed because we believe in ourselves and in the support of UNESCO. Viva Kosovo! Viva UNESCO! Masha danke. Dank u. Thank you. Muchas gracias. Merci beaucoup. Muito obrigada, senhor ministro. Bekend kunnen maken wat er hier in Nederland gebeurt. We moeten kunnen communiceren en blijven communiceren, ook met de politieke leiders. Zoals jullie zien, we hebben iemand die de voortouw neemt, dat is Raymond Labat, die heeft contacten met de NOS. Maar ik zie niet meer, welke gezichten zie ik? Ik zie geen enkel gezicht van Topa, want die geven advies. Dus je moet er backstage figureren. We hebben krachtige figuren nodig die niet bang zijn om een positie in te nemen. Want als je een positie inneemt, dan ben je van de partij. Ik heb deze film gemaakt, dus dan moet ik dan of van MFK, of een man, of Pueblo Soberano zijn. Ja, dat is hun probleem. Ik heb geschiedenis geschreven door te laten zien hoe je muziek en alles wat er gebeurt kan binden. Want we gaan verder wanneer je ziet dat ook Curaçao een stem heeft en dan krachtig de Verenigde Staten op de vinger stikt, maar op een diplomatische manier. En dat neemt Nederland samen met de Verenigde Staten de chantage op Palestina of op andere landen blijft houden om Palestina niet toegelaten te krijgen. Palestina is wel toegelaten. Het belangrijke punt is, wij staan in de wereld voor veranderingen. En wij winners zullen uiteindelijk degene die dubbele agenda's houden, zullen wij, omdat ze juist politici zijn en regeerders, die niet voor altijd daar zullen zitten, zullen we hun in tijd bewijzen dat ze verkeerd zijn. Maar wij moeten ervoor zorgen en wij moeten waarschuwen, dit plan zal niet lukken. We moeten vanaf nu beginnen met de waarschuwingsschoten. En ik nodig de sterke figuren die goed Nederlands spreken, Tilburg, noem maar op, om ook samen met de Raymond dit verder te communiceren naar de Nederlandse doelgroep. Dankjewel. Dankjewel, Tico. En Nostv zal niet verdwijnen, ik ga weg. Maar we hebben Jelito Riley, we hebben Giovanni. Maar daarom heet hij ook Nostv. Dus ik nodig jullie allemaal uit om een camera te kopen, jullie materiaal vast te leggen, naar ons toe te sturen en wij zullen het editen en op de buis zetten. Oké? Tico, Birki. Hij heeft het gezegd. Hij krijgt nog geen cadeautje, want hij is morgen nog hier. Velen hebben ons beschuldigd. Er zitten meer mensen hier in de zaal die dat weten. Red, jij weet hoe wij vaak tegengewerkt zijn. Nantabisa suku na tagusta gaba sumis. Wat hij net zei, ik ben gastdocent bij de NOS in Hilversum. En dat gebruik ik. Ik gebruik die kracht voor mijn gemeenschap. We hebben het eruit geslagen dat er niet wordt gezegd Antillianen of Curaçaoenaars. Tico en ik hebben de afgelopen jaren deuren open getrapt. Niet deuren open gemaakt. En met de hulp van Red, hè, van Gerard Wijngaarden. Ja. Want hij zorgt ervoor dat het op RTV komt en ook op Tele Curaçao. Hè. Daarom noemde ik zijn naam ook. Hij weet dat we tegengewerkt worden. De oproep die Tico net deed. Wij moeten onze krachten pakken en gebruiken. Niemand gaat het voor jou doen. Je gaat het zelf moeten doen. Ik zat van de week, toevallig kwam ik ergens vandaan rijden. En ik kwam bij Jelito, bij Giovanni, dat ik thuis ben. En ik werd door de NOS gebeld. Voor een interview. Die zijn me thuis, helemaal bij Giovanni thuis in zijn woonkamer, komen filmen. Wij moeten die kracht gebruiken. Nostv, we hebben het gedaan. Er zijn organisaties die ons uitsluiten. Die ons proberen weg te houden. Mijn vader, Kim Paz Descanse, zei altijd, het moment dat je merkt dat je tegengewerkt door iemand anders, los la gabay. Ga geen energie erin stoppen. Als je merkt dat iemand je tegenwerkt, neem afstand. Tico, jij gaat weg. Wat ik het met brother. Wat kan ik eraan doen? Met andere woorden, kijk, de boodschap van Tico is heel belangrijk. In essentie zei hij, we leven in een mediocratie.
waar de Antillianen nu zitten, het kwam gisteren ook in de toespraak van Dreven voor, is een consequentie van de mediacratie. Zij hebben ons de stempel gegeven die wij hebben. Wij leven nu in een tijdperk dat het makkelijker is om ook elkaar te bereiken. Wat gaan wij daaraan doen? Ja? De stigmatisering die we hebben. Ja? Hoe kunnen wij dat gaan neutraliseren? Wat gaan wij daaraan doen? Niet waar? Hij zei een bepaalde techniek die je moet gebruiken met emotie. In hoeverre kunnen wij communicatie gebruiken in onze strijd, in onze pogingen om wat te doen voor de positie van de Antillianen hier. Alles wat naar voren komt, kijk, dit communicatie moet een belangrijk instrument zijn in onze strijd voor de positie van de Antillianen in de Nederlandse samenleving. Daarbij moet het zijn, hoe kunnen wij communicatie gebruiken om de stigmatisering te gaan neutraliseren. Querido televidente, es programa, ¿no? Anto mondin camina di pone, também escolhe como outro programa. Da pensei 3 anos passar ora Gerard vem cada vez me puntra me se põe certo material como tra. Então se propone para nós trazer material na para o sangue não tem sempre tranan, tem sempre pone na den aire. Então RTV7 é para por nada, tá pone na den aire. De com aboting é ambição aqui na para por ter boa produção aqui no Holanda. Bom, em primeiro lugar, dank pela oportunidade de meu programa, Tico. Bossa, bom minuto in que gosta para de land die camera, maar zo'n uitzondering heb je aqui. Simplesmente eigenlijk, Tico, dat para mim tu me mais zeker bo, jammer senhor Raymond Labat erbij, orato. Para nós, gratis eigenlijk. Televidente dan, essa aqui tá breaking news. Nós tá kita e mic fetico sumang urato. Tico, Gerard tá sitaki nang abosa kung nos pensa dibo. Di coração. Sim, sim, sim. Tudo qual que abo a hasi para nossa comunidade, para nossa organização, para nós a logra não tem nenhum gente que pode tomar lugar. Danke, Roman. Danke. Ja, precies. Ja. Nós temos meia hora de lá de câmara. Nós temos meia hora de lá de câmara para sobar. Nós temos mais de mostrar nossa emoção. Então, tem caso aqui, tá com dolor nos corações, tico trabalhar com nós. Pero, trabalhar com nós, geograficamente, dentro do coração, nunca ele pode trabalhar com nós. Não, e me tá junto com, com o mapa. Mas aqui trabalho bastante assim, tá pensando segundo maneira Ruben de você me concentrar agora é parte de relação pública, passou na coisa eu tenho uma impressão como se fosse tá nada de assim você não tem e tá quantidade de placa você tá e não sabe que você não há nenhuma placa tá foi nos mensagem nossa hasi é com aqui nana e com hora ende bem com baú de placa é para mim que não tá se nós vira sumamente cauteloso para sobra nós não tem preço para que sempre compra nós você me queria maquerar também daqui pero era nós tem notícia também clave para sobra ora me vai Corsau, me viva na Corsau, nós tomamos alguma coisa junto. Ao mino para papo é para soma. Bita que televidente não ouve não sa com duro nós tá passa para treze e notícia com coisa que tá sentindo nós doados. Met name nos Antillianen aan toe kon nós assim qualquer gewoon op vrij para nada gratis en wanneer ook met de papier normalmente met de preparar mesmo mas bom met petit speech né depois aí minuto coisa tipo de speech interview na que pero é waar digo bem back pas um minuto para papier lo qual ko abanificar para nós Antillianen nang aqui na Holanda um coisa hoop grande base cada vez com porase um beroep para patico bino rato vai coi coisa vai assim coi sabe demonstrar gewoon que o bopor e botar assim a televidente na cosmic para você saber completamente grátis. Mas não tem nenhuma instância de ajuda nós. Não? Mas bem tem outra coisa na campanha, hope tem subsídio para esse tipo de coisa que nós Antillianen na Holanda que quer dar brinca para nós querer de outro. Tem grupo aqui tá assim, nós lo me seguir luta com a RTV7 para nós seguir para dia é canal probeer achter gratis para tour heen de mirele.
Tico, echt waar, die coração, brother. Het gaat me goed. Babi is verdade, que nós também niet nieuws. Maneira Tico chega na coração, nós começamos com um programa live, Bibo direto fora de coração. Caminha rende na posse cola em programa na Bibo na Hulana. Vídeo número de telefone com uma pone disponível para rende na de Hulana, poiama. O programa nós está basic com um número nós temos na nossa cabeça. Pero echt waar, stand-by per programa que é programa que estamos lo bij los hópicos e nogmaals da por nada nos turta se hopi viaje hopi en de pensar de visita bota paga de €5 pero não per buiten dat op de provider wordt bezig te pagar. Dus not aan nós, de €5 bota paga, dat filma se chiquito também back para nós passe tipo de coisa assim. Dus tu biame tu mas dra canal que é for etc etc pero queremos ik ook nog steeds die coração para sociedade zakelijk nog steeds dingen zien met de keer amila stop maar dia. Sim, então holandês não puntrava para me coisa na guardo confrontar maneira André man biorato. Ora boa explica NOS. Vamos na página aqui quando abisavo na página. Dita di nossa coita. Sim, ora na wake number na door comité me contacto na NOS na Hilversum. Na wake site na die homem, coisa que sumamente nada para mais impressionar. De maneira profissional com esse site botar em outro. Ora na bispero NOS TV, NOS Media. Nos TV, het is van ons. Nos betekent bij mensen ons, onze televisie. Nandi, dat is slim bedacht. Pas sobra, riba e bandwagon die popularidade die outra bote subite sei botin ko hasi. E ora você bota logra. Nos asiele tico. Nós está seguir assim ele também. Não rende bom para nós. Não, e o ponto está que o Raymond está onde a pessoa que pode dizer, não, pero bitimi patch de map, me bobi outro patch. Me saco ainda na Welter Omroep, estava sumamente nervioso, passou na por moda essas pantebis ele com bom bobi o patch, não, pero ainda tem relação pública tá bici o patch. E me tá gosto passou bom amor tem de posicionar, tem mais coisas comecei assim, média tá onde quando passe. E Raymond sa hora nós tra programa na com governo na aqui na seca e gemeente, na tá de Raymond se põe burgemeester na para não vir papo conosco, não é verdade? Seguro. Então, se manque também, também bole passa, dado momento, ora nós também, na Utrecht, Jukershow, também worden instalado como wethouder. Dat kost dan konos tinko 13 di lanti. Maar neem maar tico, nos 30 core, eta sigi core, no hendelo no para nós. Passo de coração nós está assim, turlo qual que nós está assim, para nossa comunidade. Gerard Wijngaarden, tico voz aqui não, anto mi persona. Sim, então o homem mandava 3 câmeras para somente o mais como mas se passa bem dilante Giovanni bem dilante para sobra ora nós acercava só ora Gerard Bissami para nós manter programa Gerard Bissami manter programa então com nós vamos reunião junto com Ocan com nós assim dam mostrele uma nos página também também tá para respaldar o que também passa riba RTV até pessoa outro ende louco que quer de nós para sobra tatinsen. Então, ora uma ponta Giovanni, como é um amor, de nós expertos na IT, me digo que me vai ter uma página também para aquilo que me põe na RTV7, arriba televisão. E digo me sim, pero MS também com o YouTube. Me digo não, coisa chiquito mesmo. Então, com ela vira, conta nós. Bom, a página vira gewoon concorrência de YouTube, né? Você também sabe que tem um YouTube antiano, so da coisa antiano só botar em arriba já. E não fiesta que sei não, pero coisa educativa que nós ainda não possível for DJ. Então, o pibial ainda tá bisa também com coisa que nós publicar, não assim foi já tá coisa que não tá bota sa DJ. Sim. E nós TV, não mas nós TV, a mim tá bai. Pero todo grupo que tá que da Holanda que na e também se abotem material que bom mês atrás, não? Mês coisa que tem é canal de Coihari. Também manda bom vídeo, manda bom material para nós. Nós está ponendo se tem qualidade educativa, cultural dentro, nós está ponendo, aunque é qualidade de menos alto, mas nós está ponendo para sobre nós está dando assim na chance para na WAC, o que está sucedendo na Holanda e o que está sucedendo na Holanda tem uma quantidade de coisas sumamente positivo. Que se me queria matura grupo 4 anos comigo da Gilito, mas nós temos Gilito também traz câmera, Giovanni aqui nana. Nós temos grupo young também de Carlton Manuel Kusu camarógrafo. Tudo isso aqui não tem grupo não, anto trai câmera que nós passaremos mesora. Daí fica aqui não, bota saca portrait, bota filma, bota assim tu coisa, passou coisa só não tem, sempre paga. E nós está comendo assim, tem sempre come com bebê, come bom com bebê. Quer dizer, queridos televidentes,
Nós contento de pôr informar bastante programa novo também, pero também é despedida de Holanda tá se dolou, passou ba tá rond nós se move, nada não tem nós, bater não, pero nós queremos dank especial também na queira, passou ba se é no abelme é dia se quer no abelme bisami botahanha é hora of masco porque lumino adal está atravieso aqui na de baitra é programa na que sempre de meu coração mas deseja de tra. Bom, ja, da maneira de visitico. E a minha keer tien hoop je in een massie voor tamen. Ku leveren bijdrage dus. A minha keer tu bij met keer nós temos symposium mas net met zo a minha keer tu bij met keer antiano nan nós kunt bij nou laat dat nós tingo bang tra junto. Não te maak uit combo que assim, pero bang por batar junto. Bom essa mira. Com nós assim nós mensen que na junto. A mim não tem de hobby de palavra, me tá gewoon gusta hasim, me tá man. Então, ja, nogmaals, união tá bota logra força, seguro. E queda pendente com hora que tico bem que programa novo, for de coisa. Caminho nós vai pôr hende na mesa. Com nós não lá tá pôr vraagtekens tegen achter 10 horas. Sim. Então nós também seguimos a fase de live streaming. Live streaming aqui, live streaming allá. Quando nós chegamos na equipe, nós chegamos na equipe. Então se a bota filma botinha coração para conta bom mensagem começa a filmar a ver o bom notícia é bom hein pero amanhã sim o porque de cada dia mais melhor e agora botar também um profissional nós também assim não sabe que se queda pendente nós vai entrevistar para mais cedo para nós com o dia de estúdio aqui vai nós sumamente contente com essa que você está uma situação sumamente forfelo na Holanda caminha decisão na política europeia cai Holanda não quer nós Corsão não quer nós solamente estão de mamio não tem problema pero nós queda positivo, hasicos, para grupo que está guardando negligenciar, pero que por dar na imagem, na futuro e também blame também para nós como comunidade. Que se queda pendiente para nós TV de mais estreita colaboração com RTV7. Magna obra! Cultura, mi razón y equivocación, mi que logro un lugar y dignidad de mi sociedad, mi mesterta mi mesterta mi mes, soño soñar, da así lo que me da, acá na mi sol. Thiago woont in Vlaardingen, werkt in Vlaardingen en werkt ook als vrijwilliger. Deze studieweek einde, wat betekent dat voor jullie als vrijwilligers in Vlaardingen? Ja, dat is voor mijzelf was het heel erg van belang, leerzaam. Maar vooral om te zien hoe wij als vrijwilligers binnen Vlaardingen voor de Antilliaanse gemeenschap verder kunnen gaan. Dus dat wil zeggen dat we nu meer tijd gaan investeren om aan de Antilliaanse gemeenschap vaardigheden aan te leren om een waardevolle burger binnen deze maatschappij te zijn. Zeg maar. Ja, en het feit dat de regering hun steun willen terugtrekken, schrikt dat jou af of geeft dat jou meer kracht? Dat geeft me meer kracht. Het schrikt me helemaal niet af. Omdat ik zeg als vrijwilliger ben ik niet afhankelijk van geld. Zeg maar. Er zijn meer manieren om aan geld te komen en dat moet eigenlijk voor geen enkele beraad een belemmering te zijn. Dus wij gaan keihard daar tegenaan en we gebruiken al onze positieve kracht om daadwerkelijk iets te betekenen voor een groep dat men eigenlijk in Nederland vergeet, maar ook op Curaçao vergeten wordt die groep. Ja, zeer zeker. Als Vlaardingenberaad zullen we dat zeker doen. Okay, wat voor informatie heb je dan voor het Nederlandse publiek die kijkt? Wat wil ik dat ze begrijpen van het stigmatiseren van ons als groep? Ja, ik denk dat het veel te maken heeft met een cultuurkloof. En ik wil het niet cultuur noemen, maar meer een oriëntatie, zeg maar. Oriëntatie is dynamisch. Dus het is in beweging. En als Antilliaan zeg ik dat we
heel afhankelijk zijn van de wij-oriëntatie. En ik durf te zeggen dat Nederlanders meer aan een ik-oriëntatie afhankelijk zijn of willen zijn. En we moeten als zijnde oriënterend elkaar tegemoetkomen, een beetje van elkaar leren. Dan kunnen we elkaar begrijpen en respecteren als individu, met onze eigen levensgeschiedenis, zeg maar, en met onze eigen normen en waarden. Okay. Ja. We wensen jullie succes met jullie werkzaamheden in Vlaardingen. Ja, bedankt. Ok, querido televidente, se nan keto bai informando. Os informa den dos idioma, paso nos tem uma informação pabo, que tá como de papamento, pero os tem informação também, pensam que tá compreender solamente holandês. Paso nan também me se compreender que conosco bezig com né, para um tique mais respeito para o que nós fazemos, paso ba me por garantir sabo seguro, que não tem hopi vrijwilligers que tá deal, que é hooligans tá. Não, pero nós sim tem amor e empatia para ajudar com ons mensen. Que se queda pendiente. Nos TV y RTV a la carga. Geachte kijkers, dit is MAP Jongeren. Hij heeft al uitgelegd, maar in een interview komt het dichter bij het volk. Wat gaan jullie voor de jongeren, Antilliaanse, of de Curaçaose, Sabanse, de jongeren uit Sint Maartens, Saba, Sint-Eustatius, Bonaire en Aruba betekenen? Wel, voor de Cambes-jongeren, zoals wij dat noemen, gaan wij eigenlijk een natuurlijke brug bouwen. Wat wij daarmee bedoelen is eigenlijk heel simpel. In het leven komen mensen op de aarde, worden ze ouder, krijgen ze kinderen. En kinderen zijn de voortzetting van oudere mensen in het leven, hun gedachtegoed. Wat wij willen is continuïteit eigenlijk uitdragen voor onze gemeenschap door nieuwe leiders te creëren, door de voorbeelden die wij hebben gekregen, beleid dat nu wordt gemaakt, voor te zetten voor onze organisaties. Voornamelijk door jongeren een podium te geven om gehoord te worden. Heel vaak zeggen mensen van ja, jongeren komen niet bij onze organisatie en dat soort dingen. Maar heel vaak hebben jongeren een andere manier van communiceren, waardoor men hun niet bereikt. Er zijn ook jongeren die niet gehoord willen worden, dat is geen probleem. Maar de mensen die wel gehoord willen worden en die wel actief zijn en zich willen inzetten, moeten we koesteren en ook gewoon vormen tot nieuwe leiders. Dus dat gaan wij concreet eigenlijk dit jaar doen, of komend jaar. Ook in het nieuwe beleid van de Rijksoverheid in Nederland. Dat betekent ook Facebook, Twitter, wat dan ook? Facebook, Twitter, LinkedIn, wat heel veel jongeren niet gebruiken, terwijl het wel een professionele Facebook-account is. Al dat soort dingen, media, programma's. Er komt dit jaar zelf komt de eerste pilot uit van een radioprogramma voor jongeren, gemaakt door jongeren, waar zij eigenlijk hun ei kwijt kunnen over allerhande dingen die zij meemaken in Nederland. Niet alleen maar bijvoorbeeld, heel vaak mensen mij betichten van ja, je gaat heel vaak om met studenten, maar gewoon voor jongeren breed. Ook jongeren die in de criminaliteit zijn beland, die in de reclassering zijn beland. Ook jongeren die een eigen bedrijf hebben, zijn ondernemers. En die twee bij elkaar brengen, die match bij elkaar brengen, dat mensen weten van hoe of wat met jongeren. En dat betekent dat we ook gaan luisteren naar de jongeren, want niet alles komt van boven, maar ook van beneden is er kennis. Ik denk dat deze jongeren genoeg kabaal en herrie zullen maken, dat men niet meer om hun heen zullen kan. Het kan gewoonweg niet meer. En dat betekent niet dat ze naar jullie toe komen, maar jullie gaan naar hun toe? Nee, wij gaan naar de jongeren toe. Wij hebben een MAP Jongeren on Tour. Dat gaat eind november beginnen, waarbij wij van de jongerendivisie van de MAP echt naar de beraden toe gaan in het land, om daar met de jongeren te praten. Wat zijn jullie verwachtingen? Wat zijn jullie behoeftes? Waar kunnen wij jullie tegemoetkomen? En waar kunnen wij samenwerken aan eigenlijk een nieuwe positief imago van de Cambes jongeren? Ja, en dit was om vooral het Nederlandse publiek goede voorlichting te geven van hoe actief we zijn. We bampa nos heen naar papiamento. We benang, we staan on kunang. Nos te on kunang, do jisik raad nos bij bestaan isla riba tam in Engels. Nos te on ko hobenang en to met de content die mira quanto hoben tin eigenlijk te hinken na meeste dedicana trabalho. Si mi wa bijvoorbeeld naar Amsterdam, tin hobenang ko te bayendo workshop worden ki trabajando duro pa motivar hobenang inanang pa hasinang kos. Organizar workshops en die rap. Kosko a mi men okay, gusto muziek sí, pero a mi lo bij een fiesta salsa mas lieko bij un contest de hip hop. Pero mi te mira si ko e maneira ko nang te trece nang information over nang te debati ko outro. Ding e battle e ko nang rap. Fantasticamente bom. Dus nos te bij se kanang, nos te bij makabe trouw afspraken hoor ko Almere, Zwolle, panang Lelystad, oran bini hunto, nos te bij se kanang tamen, to assim nos te bij een otro beraden aan tambe. En dat trek tour hobin, die tour is is aan die Cambes,
pate inana presente pas laga no saki ko nante na necessidade nanta taon di informação político, ver também informação de vida, moda, tudo conang e. Well, nós espera também que o lobo topa talento não, que o lobo filma, passou bastante também o mês de desenvolver talento de filma, passou já cada man que ajuda com gravação, nós ajuda a edit não. Sim, absoluto. Me quer que tem hobby não seguro qualificar, então que tá hobby bom. E mesmo quando você ono, me diz o nome da Charlie Emanuelson, que tá hobby que tá ativamente a work aqui, de coisa de 25 de novembro. E tem projeto, dus sim seguro não se vai só para hobby não e também o aro 3 que nós, para também desenvolver e base em capacidade e capital eigenlijk kennis, economie, die sabedoria, para não passar over para a geração que está vindo. Tu não sabe um pouco humorístico, mas é na base para mim também. Okay, now this is actually the map Jongeren on Tour, the map Youth on Tour. What we're going to do is actually that we're going to go in the cities where all the people from our islands, the 6 and actually islands from former Antilles, we're going to talk to the young people, professionalize them, what we always say, empower them to empower others. Give the youth a voice so they can go ahead, do what they do, and listen to them. So that's what we're going to be doing from 2012 on, and professionalizing them. Not, just, hey, what's up, man, those kind of things. No, talk to them, leave them understand they are the new leaders from the future. Do your thing your way, but still know how to do it and be better. Ok, bonita. Então, você pensa, nós teve e nós metemos na STEM, na esnan que nós estamos escutando, que se nós braça é projeto que nós nos hobby não, então me felicitar você, porque cada profissional e você mesmo também, mas me nota mera é atitude de arrogante elite. Danke para que da maneira você está, eu não de pueblo, que quer fazer algo para o pueblo. De nada. É evidente que nós também, nós temos hobby não também, não pretencioso, que está willing para usar não capacidade, não somente para vir rico, também se não pan de cada dia. Pero também para ajudar quantidade de gente que não lo permite com ele na vida. Goza nos hobby na de ação. Profissional não tem diploma acadêmico, não obstante sei, não coração está com o dolor de nós. E aunque o governo, tanto de Corsau está negligenciando nós, pero também o governo de Holanda a negligenciar o grupo que lo que não ajuda, não também lo vira, é não exitoso como o governo mesmo holandês lo visa da Nederlanden. Mas que nós handbalteam, tá verdade? É jeito coisa seguro é time, não um time holandês. A mim de nós temos passe coisa é time de reino. O Koninkrijk de Nederland, não time van Nederland. Sim. Então, inamos também back na nos logo, 7 para. É uma grande Holanda, ante outro não bulando de informação rondo e pero bulando vai for de mama Holanda para desenvolvimento futuro segundo o pueblo me escoge. Seita nos TV. Bo canal, como pomira na RTV7, pero também riba internet. Danke para o aporte de Giovanni Jones, que site sumamente atrativo como você pomira. Então, que para dia é renovar também. Nós temos o site riba internet a renovar e agora que não com quantidade de produção nova, caminha nossa mira também com Corsau, país Corsau é a voz da UNESCO. Que se queda pendiente para coisa interessante. Na Holanda, a gente vive na Corsau, Bonaire e também nós temos um pia na Sint Maarten. Que é um coisa bom do reino. Nós estamos habitantes do reino e wereldburger. Então não olvidar, mas nós temos um man também, que é noticia.com. Noticia.com tem toda notícia também de Corsau, Bonaire, Saba, Sint Maarten, Sint-Eustatius e Holanda. No último momento, então, sempre vai ter of outra película de importância que acaba de suceder e não também tem ele. Noticia.com. Queridos televidentes, nós temos com nós Rubén Severina. Esta é a pessoa que a bem que ideia para nos mobilizar, organizar. Agora, vamos walk back, a organização vai invitar Raymond Labat para Bintu Marienda de MAP. Como está o desenvolvimento de MAP agora aqui? Hoop bom, nesse sentido então que sempre vamos agora começar com coisas, nada bisa com antiano, so tempo coisa muri, agora vou começar então, botin com passa over, sempre vai botin medo com coisa vai bom ou malo, de casa que me não pode nada mais outro com ter lógico para Raymond e sua diretiva, passou um mapa que existe, não somente mapa que existe, pero Raymond a logra de vinca hopi em sua diretiva, hopi em sua diretiva. Ela logra também para a diretiva não está concedendo de Corsau, mas concedendo de turista,
que men no, me querer Raymond me recebe parte hope lógico e a me hope satisfeito por sombra me não entregar coisa moribundo, pero organização cuta bibo e que tem hobby figura ainda e com a marca suporta também tem é tempo não capaz que nada pelo que tá turbulência na política aqui na Holanda. Você sabe que por casualidade você tem 2 placas fora do governo. Você tem que basta ser que tem inversão de nossos recursos humanos. É dia de estudo aqui, não me feedback de me quer é dia de estudo tá bom. Me quer é impressão que me tem de toda discussão que tem com hora que não vai cashback, buyback não seno, que não barato com não tá muito mais meu equipado para poder dar uma contribuição de na camisa. Me quer é maneira que o workshop é weekend cada outro é parte de retrospectiva que me vai que passa é parte de panorama não está agora aqui que tem manejo que tem agora aqui então depois que nós vemos no futuro me quer tá uma maneira muito bom para pôr nos back riba caminha que tem caminho correto de momento que não e naturalmente que na cada barada em cidade que não está para na mira que não vai atender com o problema específico de cidade. Mirando a decisão que o governo holandês toma e mais gemeente também está tomando para a pia e não pôr budget, que impressão está de um tipo de manejo assim aqui? Se me quer pouco, se me quer ganhar mês, me pode dizer que o meu mês está contente para sombra do de tem manejo que não gemeente não está bem que não tem problema com antiano mais. Se tem problema, me sona da bola grita, me sona que bem com manejo, me sona que sem. E que não quem quer mais, lo vou concluir com repa, não tem problema mais com antiano na Holanda. Pero não sabe que se lamentavelmente não está assim ainda, tem diferentes casos que merecem atenção. Me quer que o barato não sempre vai me saber foi na mesma responsabilidade, não laga coisa depender de governo não, certo de governo nacional ou governo na gemeente. Pero a base de na mesma responsabilidade tem que dar uma contribuição para ajudar na gente não. Então, desse é coisa que trata. Então, se a gemeente te ajuda, se a gemeente quer se ajuda, pero nós a base de nossa responsabilidade, nós assim local que nós por passar para nossa comunidade melhor para. Vrijwilliger worden. Na minha opinião, é não que põe um tempo disponível para lidar com problema que não está um problema. Bom, esse aí sempre, na hora do voluntário, sempre vai botar deal com o problema de outro, passou porque me outro melhor. Porque está com algo humano, então me está contente com a nossa comunidade, nós assina tanto gente humano, que está disposto de ir não tempo, não somente não tempo, não sem também, passou para ver qualquer coisa bosaco, que está de humano, que está disposto a fazer, hinca tempo, hinca sem, hinca na mês, de problema para ajudar outro. Então, ojalá bem mais tanto de voluntário aqui, de antiano e rubiano aqui consciente, motivar a humano, ojalá bem mais tanto de maneira que o problema não conosco suporte para solucionar em tempo mais curto. Se nós resumir, então, mas por um modo de resumir, o governo de Corsau não quer meter que as pessoas estão levando em casa, não tem que existir, não tem percurar para votar para mim, não há problema, a pessoa não vai olhar, o governo holandês bisa também, mas tanto que está luzes, me interessa a me interessa desde não como pousa. Toch uma situação bastante fácil para nós que temos aqui. Sim, nami concentrar no governo de Corsau, passou uma comunidade que manejo está netamente para sair na vanguarda de tour e Corsau, de ficar em Corsau na Holanda também, pois me espera unicamente que em verdade o governo de Corsau lo dá conteúdo na intenção e ajuda caminha que ajuda para solucionar o problema de Yunani Corsau na Holanda também, que para não considerar na verdade ele não acabai antes não te chamamos traidor, para não considerar nos traidor, pero considerar nos Yunani Corsau antiano não que e por um aporte anche não se vive aqui na Holanda, pero pode um aporte na adelanto de Corsau e de outros antiano. Wat is de samenvatting die je kan geven met betrekking tot de ontwikkelingen nu en de bijdrage die MAP en vrijwilligers die in de AA-beraden zitten? Het is jammer dat de Nederlandse overheid met een nieuw beleid komt wanneer er geen plek meer is voor hoe noem je dat, subsidiëren van specifiek beleid voor Antillianen.
Je zou tot de conclusie kunnen komen dat er geen problemen meer zijn met Antillianen, dat de overheid dus daardoor doet. Maar dat denken zou dus betekenen dat we onszelf voor de gek houden. Er zijn nog steeds wat problemen, die moeten aangepakt worden. Wij mogen alleen maar hopen dus dat de minister Donner in dit geval alleen gaat inzien dat het alleen maar overlaten van het aanpakken van de problemen aan algemene instellingen, zonder daar tegenover wat geld te stellen, dat misschien tot mislukken gedoemd is. Dat betekent niet dat we niet van de algemene instellingen moeten verwachten dat ze hun uiterste best doen om die problemen, om ook die Antillianen te helpen. Want het gaat per slot van rekening om mensen die in Nederland wonen. En iedereen die in Nederland woont, heeft recht op de juiste en propere steun van die algemene instellingen. Dus als een Antilliaan aanklopt bij Panacea, dan moet Panacea in staat zijn om die Antilliaan op de juiste wijze te helpen. En dan mag Panacea niet zeggen van, ja, het is een probleem waar ik geen weet van heb, ik heb geld nodig om die persoon... Nee, onzin. Panacea moet zich zodanig opstellen en inrichten dat ze ook Antillianen kunnen helpen. En dat geldt natuurlijk ook voor de nakopmaat, dat geldt ook voor alle andere algemene instellingen in Nederland. Hoe leggen we uit aan het Nederlandse publiek dat er vrijwilligers bestaan en die worden altijd gezien als mensen die niet weten wat ze met hun tijd moeten doen, die toch zich willen buigen voor dit, zoals Jan het noemde, dweilen met open kraan? Ja, ik heb groot respect voor deze mensen die hun tijd en hun geld, want vaak kost het hem ook om vrijwillig te zijn. Dus dat ze hun tijd en geld willen investeren om anderen te helpen. Dat zijn eigenlijk allemaal helden. En dat moeten we koesteren. Wat niet mag gebeuren weer is dat er misbruik gemaakt wordt van deze mensen. Het gebeurt toch. Zij doen het toch. Dus trekken we onze handen vanaf. Nee, deze mensen moeten juist ondersteund worden. En waar nodig moet er naar deze mensen geluisterd worden. Want ik denk dat en ik neem als voorbeeld weer een voorbeeld. Ik neem weer als voorbeeld Panacea. Als Panacea zegt van ik weet niet hoe ik de Antillianen in problemen moet helpen. Nou, vraag het aan deze vrijwilligers. Zij hebben wel kennis van de situatie. Dus laat deze mensen dan uitleggen waar deze Antillianen te vinden zijn. En hoe met deze Antillianen omgegaan zou moeten worden om effectief te kunnen zijn in de hulpverlening. Dus maak gebruik, geen misbruik, maak gebruik van deze Antilliaanse vrijwilligers. Oké, dankjewel. Wij van NOS-TV zijn hier aanwezig bij de studie Weekenden van MAP-PAP. En we zullen de reacties vragen van de mensen die hebben deelgenomen. Sharine, wat is jouw reactie? Wie ben je? Wat doe je als vrijwilliger? Nou, ik ben Sharine Suisse. Ik ben vrijwilliger van Eindhovenstad. We zijn bezig met het oprichten van een beraad in Eindhoven. En in die hoedanigheid zijn we al sinds maart bezig enkele bijeenkomsten van MAP bij te wonen. Als reactie kan ik zeggen voor deze weekend was zeer indrukwekkend en zeer informatief. De hoofdthema was de nieuwe integratiewet gericht op de regionale beleid wat de regering wil gaan voeren. En dat het de voormalige categorisale beleid wil gaan stopzetten. Maar ik moet zeggen, voor ons ligt er heel veel te doen. En dat is ons met nadruk op gewezen in dit studieweekend. Van zeker waar ons taken en wat voor rol wij daar kunnen innemen. En ik moet zeggen, met de informatie die wij nu hebben, weten wij ook hoe wij met onze achterban moeten gaan organiseren om wat meer beweging te krijgen in onze mensen. En ook te kijken hoe we daarbij een steentje kunnen bijdragen. Dus ik meen dat zulke studieweekenden vaker georganiseerd kunnen worden, omdat wij bewust van gemaakt worden wat voor taak voor ons als Antilliaanse gemeenschap weggelegd is om in onze gemeente mee aan de slag te kunnen. En dat is iets wat de meesten van ons niet van bewust zijn. En met dit soort bijeenkomsten wordt wel de nadruk opgelegd van hoe je je eigen mensen kan mobiliseren om dat kleine doelgroep van mensen die het overlast organiseren, waardoor een generale beeld vertroebeld wordt, wat je daar met kleine groepjes iets aan kan betekenen en een verandering inbrengen. Dus met andere woorden, een zeer grote waardering voor de
werk wat MAAP aan het doen is. En zeker met alle inzet van alle jaren, met alle tegenslagen wat ze mee te maken krijgen, dat ze toch zo enthousiast doorgaan. En toch wel proberen met dat kleine stukje wat ze telkens kunnen bereiken, om toch nog voor ons op te komen. Dus dat is heel indrukwekkend. Ja, en dat is heel belangrijk, hè? Want eigenlijk moeten we boos zijn. Want we weten dat de beslissingen die zijn ingeslagen, met de politieke beslissingen die zijn ingeslagen, uiteindelijk de situatie zou kunnen verergeren. En hoe wij toch onze positieve kracht kunnen blijven benutten om toch te herpositioneren en dan nog een bijdrage te leveren. Jan Brandenberg heeft eigenlijk gezegd, we zijn een beetje gek. Ja, inderdaad. Dus eigenlijk is het gevoel wat wij hebben wel hetzelfde. Alleen hij spreekt het uit en wij hebben het in ons achterhoofd. Maar wat hij terecht zei is dat we met de kraan open dweilen. En dat wij hartstikke gek zijn om als vrijwilliger ons hierin in te zetten. Terwijl er al bewijs is dat in de afgelopen 20 jaar dat beleid niet heeft geholpen. Maar ondanks van wat hij zegt, denk ik dat zijn boodschap ook heel duidelijk is overgekomen. Dat wij als individuen wel iets kunnen betekenen voor onze mensen. En zeker voor de jeugd die naar Nederland komt voor studie, die hier in een wereld belandt die ze niet gewend zijn, dat wij wel 1 op 1 die kinderen bij de hand kunnen pakken en wegwijs maken en coachen en een familiegevoel geven. Want dat is eigenlijk het belangrijkste waar hun aan gebrek hebben en wat ook meestal de reden is waarom ze terugvallen. Dus de warmheid die wij die kinderen kunnen bieden, die moeten wij zeker op individuele basis wel grijpen. En dat, denk ik, is het belangrijkste boodschap van Jan vanochtend geweest om aan te tonen van, ondanks dat er een beleid is, ondanks dat er bewijzen zijn dat een beleid niet functioneert en dat je een doelgroep niet totaal kan redden, dat je wel bij kleine stukjes en zeker bij de kinderen die nu wel het goede pad hebben of die hier naartoe een betere toekomst komen zoeken, als je 1 voor 1 die kinderen aan de hand kan pakken, dan help je wel om later een grote groep de goede kant op te krijgen. Deze groep vrijwilligers zijn geen vertegenwoordigers van de groep. Maar het is wel frappant dat de Curaçaose regering zegt, ik wil alleen maar de goede hebben. Ja. En dat de Nederlandse regering zegt, wij gebruiken ook alleen maar de goede. En als ze goed zijn, zijn ze Nederlanders. En toch is er een groep die zegt van, jullie vergeten een belangrijke doelgroep, maar wij gaan er toch iets voor betekenen. Waarom? Nou, ik denk dat het is een kleine doelgroep, maar het is toch 1 deel van de samenleving. En als je 1 deel in de samenleving hebt die niet mee kan met de rest, dan kan het naarmate de tijd verstrijkt uitbreiden, groter worden en misschien ook nog catastrofaal worden. Laat me het maar zo zeggen dat je de context van kan begrijpen. Maar elk deel vormt wel een geheel. En daarom zijn er toch mensen die voor dat kleine groepje zich moeten blijven inzetten om toch nog te proberen die aansluiting te krijgen bij de gemeenschap. Wat voor boodschap zou je aan de Nederlandse publiek geven die dit programma zien? De boodschap die ik kan geven is van je moet je oordeel niet baseren op de media. De media die staat bekend voor om dingen op te blazen. De context kan bijvoorbeeld heel klein zijn, maar doordat het beeld in de media komt, krijgt het een context dat enorm invloed heeft op je omgeving. De boodschap die ik jullie wil geven is van geef iedereen een kans. Probeer iedereen te leren kennen zonder dat oordeel wat breed uit in de media wordt geschetst. Want iedereen is toch anders. Dus je kan niet voor 1 incident de rest overtyperen. Oké, we wensen je succes met jullie werkzaamheden en bedankt voor deze interview. Nou, jullie ook bedankt. En jullie doen ook een hele goede job door de hele weekend hier aanwezig te zijn. Dat is zeer waardevol, want dankzij jullie komt deze bijeenkomsten en thema's in de media. En ik moet zeggen van
als jullie het niet doen, dan weet niet iedereen waar wij mee bezig zijn. Ok. Queridos televidentes, no trabalho no papiamento, disse que nós vamos conversar com o Gerardo Weingard também, para sobre nós ter tra den bom relação com RTV7, para assim não garantir que a informação tem que ser boa e a parte holandês quando nós explica bastante of na outro idioma, tá passando nosso mensagem também para outro gente não que também tem forma boa opinião of opinião de lo que está sucedendo com nós gente aqui na Holanda. Tá bom para botar informar e não sabe que via RTV7 a informação tem que ter com também, no balo tá trabalho que tá lugar, governo de Kosovo não tá take care de grupo que não, governo holandês também tá lá para de grupo que não, pero tiene não com coração está haciendo lo máximo posible den en margen de circunstancias que están usando una fuerza positiva para por garantizar que el grupo que están lo pueda lo que está tocando y ojalá no hace buen uso de la oportunidad que está guardando para por crear un futuro mejor para mes y para la familia. Queda pendiente, nos TV, junto con RTV 7 aquí en Holanda.